Wandelroute overhandigd aan IJsselstein. Politiehondenkeuringen in Venray. Het is vandaag 22 oktober. Dit is het Pelemaarjournaal. Op 28 oktober gaat in Luxor Reuver de documentaire van Horstenaar Ruud Lense over Marijn Poels in première. Tussen twee werelden is een kijkje in het leven van filmmaker Poels. De Meerlonaar reist ongeveer 8 keer per jaar naar derde wereldlanden om schrijnende situaties in beeld te brengen. De documentaire toont welke invloed het werken in ontwikkelingslanden heeft op het leven van Marijn Poels. Door middel van een videodagboek komen ook diverse achtergrondverhalen aan bod. Hoewel Poels het verwarrend vindt om naar zichzelf te kijken, is het volgens hem een indrukwekkend resultaat geworden. Tussen twee werelden start om 1:15 's middags bij Luxor Reuver. Er is nog een beperkt aantal kaarten te reserveren. Wist u dat Peeldorp IJsselstein maar liefst 3 musea telt? Sinds gisteren zijn de locaties van die musea verbonden via een wandelroute rondom het dorp. Deze wandelroute werd aan de gemeenschap IJsselstein aangeboden ter gelegenheid van het 20-jarig bestaan van Museum de Peelstreek. Museum de Peelstreek ligt aan de IJsselsteinse weg, vlakbij de Middenpeelweg en was zondag gevuld met vele belangstellenden. Het gebeurt dan ook niet iedere dag dat een dorp een wandelroute aangeboden krijgt. Maar bij deze wil ik ook deze wandelroute officieel overhandigen. Ja, dank u wel. Ik ben natuurlijk wel een beetje nieuwsgierig, want in elk geval, dat is hij. De officiële wandelroute en mijn rijroute. Een museum dat bij gelegenheid van haar 20-jarig bestaan een wandelroute schenkt aan de inwoners van het dorp. Het lijkt op het eerste gezicht vreemd. Nou, we zien de laatste tijd dat mensen ook hier in IJsselstein dat er hoe langer hoe meer gewandeld wordt. En we vonden het wel mooi om die 2 routes om die eens een keer met elkaar te verbinden, zodat ze alle 3 evenveel aandacht gaan krijgen. En zo kan al wandelend kan men genieten van zowel datgene wat in die 3 musea te zien is. En daar is lekker over praten. Het gaat eigenlijk om een wandelroute die langs alle IJsselsteinse musea loopt en deze met elkaar verbindt. Inderdaad, IJsselstein heeft 3 musea die nu elkaar aanvullen en samenwerken. Dus de Peelstreek en dan de Rauwkoelenhof waar de mensen nou dus heen wandelen. Dat is feitelijk gewoon een vrij toegankelijk museum het hele jaar door. Daar kan iedereen die er met de fiets of met de auto of te voet langskomt even een keer gaan kijken. En daarnaast is nog Museum de Smit, dat ligt aan de Pottenvenneweg. Dus aan de eerder genoemde museumroute IJsselstein. En dat is een museum dat hoofdzakelijk materiaal heeft gebied van de smederij. Hoewel die ook hier binnen de Peelstreek te zien zijn. Na het overhandigen van de museumwandelroute werd deze op toepasselijke wijze namens de inwoners van IJsselstein in gebruik genomen door de voorzitter van de dorpsraad. Wel een lange weg. Ga je zo die hele route lopen, Siep? Nou, ik heb gelukkig assistenten om mee te helpen. Maar jawel, wat dat betreft is het maar kippen. En wij als pioniers weten het precies goed werkt. Beginnen en niet bijgeven. Wat vind je van zo'n wandelroute? Nou, ik vind het een heel bijzondere wandelroute, zoals ik straks aangaf. De meeste wandelroutes zijn hier nou bij de natuur betrokken, maar nu deze wandelroute is in die zin bijzonder dat hier 3 museums vast liggen aan de route. En dat onderscheidt zich wel. Het gaat dus om 3 musea, oftewel 3 locaties. Maar welke en wat zijn de verschillen? Museum de Peelstreek beoogt een verzameling te zien van alles wat er vroeger in de Peel, zeg maar, van wat IJs betreft dan vanaf 1920 tot zeg maar 1950, midden jaren 50, wat er toen gebruikt werd, veelal als handgereedschap of eenvoudige landbouwmachines. En het Museum de Peelstreek hierachter is dan in feite het hoofdgebouw. En daarnaast de rest van de mensen die juist hebben zien lopen, die gaan nou richting Rauwkoelenhof. Dat is een vrij toegankelijk museum vanaf de IJsselsteinse weg. Kunt je er vrij heen lopen. Het is een dichte loods met allerhande machines en een open loods met allerhande landbouwmachines. Maar er staat ook een automatische klompenmakersmachine, een bakkerijmachine, smederijmachines, machines van de schoenmakerij. In ieder geval kortom een complete verzameling machines uit de 40 en 50 jaren en nog eerder. Aanstaande donderdag 25 oktober start de Fairtrade Week. De Fairtrade gemeentecampagne organiseert deze hele week allerlei activiteiten om eerlijke handel meer op de kaart te zetten. Ook in Venray wordt hier aandacht aan besteed. Zo zal op vrijdag wethouder Twan Jansen
Een sticker plakken op de ruiten van ondernemers die al langere tijd laten zien dat ze Fairtrade een warm hart toedragen. Zij leveren producten die zijn verhandeld volgens eerlijke handelsvoorwaarden. Tijdens deze week komt het Fairtrade-platform ook bijeen om zich verder te buigen over de Fairtrade gemeentecampagne in Venray. De campagne om Venray voor 1 januari 2015 de titel Fairtrade gemeente te bezorgen verloopt voorspoedig. Het platform kan nog wel nieuwe leden gebruiken die mee willen werken aan de campagne. Politiehondenvereniging Buitenlust hield gisteren de najaarskeuring. 8 honden moesten gedurende de dag allerlei oefeningen doen om het certificaat politiehond te verdienen. Om dit certificaat te behalen moet de hond minstens 362 punten halen. 3 keurmeesters beoordeelden gisteren de honden op hun vaardigheden tijdens speuroefeningen, zwemtesten en onderdelen waarbij ze een pakwerker moesten aanvallen. Niet elke hond kan deze oefeningen aanleren. De viervoeter moet bepaalde eigenschappen hebben om deze onderdelen goed af te leggen. Een goede politiehond moet eerlijk zijn, hij moet waakzaam zijn, strijdlustig en willen werken voor zijn baas. Dat is een heel belangrijk iets voor een politiehond. De meeste honden zijn allemaal Mechelse herders, Hollandse herders en Duitse herders. Dat is het gangbare type voor een politiehond. Omdat het ras is, zeker de Mechelaars ook, zijn waakzaam, wat scherper, ze zijn makkelijk te leren, ze nemen het eerder aan en daardoor kunnen we ze in 3 jaar tijd een opleiding geven voor politiehond 1. Na het behalen van het certificaat worden de meeste honden verkocht aan de politie, douane en defensie. Omdat de Nederlandse herders goed zijn aangeschreven, worden sommige honden zelfs aan de politie in Amerika verkocht. Het weer dan nog. Morgen kunnen er enkele mistbanken ontstaan. Er is mogelijk dichte mist. Na het oplossen van deze mistbanken wordt het zonnig met hooguit dunne bewolking. De temperatuur loopt 's middags op tot 19 graden. Ook woensdag blijft het droog met een mix van bewolking en opklaringen. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Fijne avond nog.